Van de hengstenkeuring KFPS 2018. Wie wordt er algemeen kampioen, algemeen reservekampioen? De hengsten mogen zich nog één ronde laten zien. En wat mij betreft, dit geweldige publiek, wordt het een feest tot de laatste minuut toe. Sjalle 454, Alwin 469, Jurre 495 en Medde 496. Mensen, die handen op elkaar. Nog één keer in de kampioenskeuring. Sjalle 454. Helemaal top. En dan nu. En nou. Alwin 469. Nog 2 te gaan. We gaan naar Jurre 495. De laatste nu. Hier is als laatste Medde 496.
dat waren ze. Twee reservekampioenen, twee kampioenen, dames en heren, hier in de baan. We gaan ze zo dadelijk opstellen op de AC-lijn. Alle vier mogen ze opgesteld worden. Zo dadelijk zal de voorzitter van de jury bekendmaken wie er algemeen kampioen en reservekampioen gaat worden. Daar staat Jalle 454. Zien we Alwin 469. Zien we Jurre 495. En Menne 496. Dames en heren, muziek gaat uit. Het wordt stil hier in de hal. Aan het eind van 3 topdagen KFPS Hengstenkeuring. Spannend moment. Louise Hompe, zij gaat vertellen wie er algemeen kampioen en reservekampioen gaat worden. Beste mensen, eerst zou ik jullie willen bedanken als publiek voor de fantastische dag en de manier waarop jullie met ons samen hebben gewerkt om dit tot een prachtige keuring te maken. Maar dat kan natuurlijk niet zonder die mooie muziek die ons erbij helpt om op het juiste moment de paarden zo te laten lopen dat ze precies in het ritme van de muziek lopen. Dank jullie wel. En natuurlijk de voorbrengers en de eigenaren van deze prachtige paarden die alles aan gedaan hebben om ze zo mooi voor te stellen. Dank jullie wel. Het moment is daar. Ja, de oudere hengsten kunnen niet op tegen de jeugd. Wij hebben gekozen voor kampioen 495 Jurre. En de reservekampioen 496 Menne. Algemeen kampioen, dames en heren, Jurre 495. En de reservekampioen Menne 496. We gaan opstellen. We gaan afscheid nemen van die twee andere toppers. Dan hebben ze het goed gedaan. Dames en heren, Jalle 454 en Alwin 469. We are the champions. Prachtige momenten. Kampioen Jurre. Geboren bij de familie Dijnem in Straart. Stal Chardon, Jarwert en Hans-Jürgen Niemeyer uit Bremen, de eigenaren.
van de kampioen. Leden van het protocol staan paraat. Voorzitter van het KNVS, Bert Wassenaar, in ons midden, trokken hier bij de huldiging. Commissaris der Koning, dames en heren van onze provincie, de heer Arno Blok, zal ook gelukwensen overbrengen. Ja, Jelmer Chardon direct voor de microfoon van Omroep Friesland. Maar ik denk toch dat we, willen we voor 6 uur klaar zijn, nu de prijzen moeten uitreiken. En de reservekampioen Menne 496, gefokt bij A. de Hoek, Drachtste Compagnie, samen met Broeders van Manen uit Ede, de eigenaren. Jurre, zoon van Maurits, Mal Jasper, toch weer Jasper in de moedlijn. En men